Jij zelf nu eens even op een meidje. Oh, zullen we dan over helpen? Go! Mijn zwembroek om! Goedemorgen, een nieuwe dag en nieuwe vlog. Wie zit hier op het strand? En Tjits is druk aan het zwemmen met Ildau. En wie zal aanstaan op die WIPEOUT baan, zullen we aanstaan even zien of we dat heli kennen, maar de jeugd. Dus we nemen hem aanstaan mij daarheen. Ons zo. Jij zelf nu eens even op een meidje. Kom jongens, springen! Kom maar! Ja, we zaken gas! Ja, we zaken lekker eens in.
Linker wat rennen, jij niet terugrennen. Gewoon terugstappen. 1, 2. Je gaat rennen, rennen. Jongens, daar een kwal. Mijn zwembroek om. Kom op, ik had gisteren al in.
Yes. Nou jongens. Uw stiert zit erop, wie maakt eruit? Maar vond je hem dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via net de Tsjil App te downloaden voor op die tablet als telefoon. Want een Tjits vlog. Hey! Hey hoi! Yo!